Goeiedag, vandaag zijn we te gast bij het Ledelplein, bij het Ledeltheater. De musicalgroep De Zoma heeft een extra voorstelling van de Ziel- en Zaligheidsshow. Wegens groot succes is dat een extra voorstelling geworden. Ik heb hier naast bij me mevrouw Karien Berlijn. Zij is de voorzitter van de Zoma. De Zoma, hoeveel leden heeft dit? We hebben een 34 leden, maar de voorstelling wordt gespeeld met een 50 personen. Het is wel een gigantisch succes dit jaar. Heeft u enig idee hoe dat komt? Ja, mond-op-mond reclame denk ik en het slaat aan. Dit concept wat we nu voor de tweede keer doen, dat slaat gewoon aan. De mensen vinden het ontzettend gezellig en mooi om te zien. En het is een echte show en ze genieten en dan krijg je mond-op-mond reclame. Dus dat is heerlijk voor ons. Ik sta hier met John Bolsius, artistiek directeur van het Ledeltheater. Groot succes, de vierde voorstelling. Ja, heel groot succes. En ik ben erg blij voor de Zoma dat het zo leuk loopt. De lokale groepen doen het goed, hè? Heb ik de indruk? Lokale groepen doen het hier altijd goed. De Zoma heeft nogal een verandering ondergaan. Kunt u zien dat het aanslaat? Het slaat zeer zeker aan. Je zag vroeger wat een teruglopende afname van operettebezoek. En met deze hebben ze een hele goede boost gegeven. Fijn dat het Ledel zo spontaan meewerkt, want dit is een ingelaste voorstelling. Is zoiets moeilijk te plannen? In dit geval was het niet zo moeilijk te plannen, omdat het podium en het licht en geluid was toch al allemaal ingesteld. Dus dan is het alleen maar een kwestie invoeren in de computer en zorgen dat zoveel mogelijk mensen deze kant uitkomen. Hey big spender, spend a little time with me. Dames, 1200 mensen hebben jullie bekeken. Enorm succes. Wat vinden jullie daarvan? Ja, geweldig. Ja, ik kan niet anders zeggen. Het is gewoon een pluim, ons werk. Waar denk je dat het succes te danken aan is? Ik denk dat dat te danken is aan het enthousiasme van de groep en de inzet van iedereen voor en achter de schermen. Ik heb veel enthousiaste reacties gezien en gelezen. Heb je zelf ook nog iets gehoord? Ja, vooral via Facebook veel complimenten en natuurlijk na de show als je een drankje met fans zeg maar, kan drinken. Dus de reacties zijn erg lovend, dat is heel leuk. Leuk. Worden er nou handtekeningen gevraagd of word je al herkend? Nog niet, maar in het dorp aan school en zelfs in de supermarkt krijg ik inderdaad hele leuke reacties. I'm in love with you. Answer my prayer, babe. Answer my prayer. Say you love me too. Answer my prayer. Answer my prayer now, babe. Answer my prayer. I need to know right now. Ik sta hier met Martijn, Francisca en met Peter, de eerstejaars lichting voor de Zoma. Hoe is het jullie bevallen? Ja, eigenlijk heel goed. Onze vrouwen van Peter en mij die deden voorgaande jaren al mee. En ze kwamen mannen tekort, dus ze vroegen of wij zin hadden om mee te doen. Dus dat hebben we gedaan en ik moet zeggen, het is ontzettend leuk. Een hele leuke groep, van jong en oud. Kinderen doen ook mee. Gewoon één groot feest vanavond. Francisca, het is echt een familievoorstelling. Ja. Heb je al nog familie gezien die jou heeft bekeken? Ja. Bij de première was familie aanwezig en vanavond komt er ook nog heel veel familie, dus dat is hartstikke leuk. Oké, Peter, ook jij bent eerstejaars. Het spat eraf dat jullie plezier hebben. Hoe hebben jullie dat voor elkaar gekregen? Nou, ik denk wat Martijn al zegt, de groep aan zich, de cohesie in de groep is gewoon ontzettend goed. En als je bijna 1,5 jaar met elkaar samen werkt en oefent, dan ontstaat dat eigenlijk vanzelf. Dus, Joris, je bent de enige jongen. Heb jij het leuk gevonden tussen al die meisjes? Ja, best wel. En zou je het leuk vinden als er nog jongens bij komen? Maar best. Hebben jullie een beetje last gehad van de spanning? Ja, heel veel. En waarom was jij gespannen? Voor het liedje welke om saxofoon te spelen. En is er nog verder iets wat jullie willen vertellen over de voorstelling? Ja, ik vond het heel spannend toen ik kreeg de microfoon toen ik moest ook zingen. En worden jullie al een beetje herkend en dan moeten jullie wel eens handtekeningen uitdelen? Nee. Ik ben echt heel erg
herkennen. Bijna iedereen kent me dan. Ik sta hier met het creatieve hart van de ZOMA. De voorstelling is voorbij. Vanavond hebben jullie nog een laatste voorstelling. Rini, Annie en Erik. Ik wil jullie eerst complimenteren, want het is een prachtige voorstelling gebleken. Extra voorstelling betekent ook een succes. Wat vinden jullie daarvan? Een meevaller. Heel leuk. Ruim 1200 mensen zijn bij jullie geweest. Is dat iets wat jullie hadden verwacht? Nou, ik persoonlijk wel, maar ik roep me waarschijnlijk altijd te hard. En ik vond het fantastisch dat 3 volle zalen echt uitverkocht. En daarom vanmiddag dit extraatje is heerlijk. Rini, jij hebt ook nog een hele moeilijke rol. Veel complimenten hoor ik daarover. Heb je dat ook gehoord? Ja, dat hoor ik inderdaad na afloop natuurlijk en dat zeggen ze. Dat vind ik ook heel erg fijn. Aan de andere kant, het is ook half mijn beroep, dus ik moet dat ook wel goed doen. Je bent een veelzijdige man. Kunnen we nog een keer iets van jou verwachten waar je ons nog meer mee verrast? Want de lat ligt nu wel hoog, hè? Dat zeker weten. Ja, ik ben al met allerlei nieuwe dingen bezig en die zullen zeker in het publieke domein ook weer naar boven komen. Het zijn in de theaters, het zijn op straat, maar je hoort nog meer van Furini. Annie, jij bent ook bekend in de regio. Doe je nog meer dan alleen de ZOMA? Nou, op dit moment niet. En ik moet zeggen, om zo'n show, het muzikale deel doe ik. Om dat allemaal in goede banen te leiden. Nou, dan kun je eigenlijk niet veel bij doen. Wel hier en daar eens iets, een beetje zangcoaching. Maar dat al mijn tijd gaat echt in de ZOMA. Dus op hobbyniveau, amateurgebied. Dus het is eigenlijk bijna niet te doen. Nog iets erbij. Het is gelukkig terug te zien. Erik, ik heb begrepen dat het een voorstelling was met een randje. Of we over de grens gingen of niet. Was het moeilijk om die grens in oog te houden? Nee. We gaan geen grenzen over. En natuurlijk, als je een echte nachtclub hebt, zou je echt moeten strippen. Maar dat gaan we maar niet doen, lijkt mij. Dat is in zekere zin dan ook een grens overgaan. Hè? Een echte nachtclub, dat gaan we wel en wij doen dat dus heel bewust niet. Dat is een grens oversteken. Ja, dat is al en grens. een beetje theater moet ook wel grenzen in ieder geval er tegen aanschuren, anders pakt het niet. Nee. Nou, je ziet het is een spraakzame stof wat het in beweging heeft gebracht. Ik wens jullie voor vanavond een fantastische voorstelling en sterkte met het zwarte gat hierna. Dankjewel. Oh ja, Oh, maar zeg je wat. Oh. Dan spelen wij gewoon sandwich. Zeg. Jij in het midden, hè? Ik sta hier met Sven, die heeft de show gezien. Sven, wat vind je ervan? De show vind ik ook wel heel leuk. En ja, het is ook best wel mooi. Want ja, mijn grote neef Glenn, die is ook al 21 en die speelde daar ook in mee. Dus dat was ook wel heel leuk. Ik vond het een hele mooie en leuke voorstelling. Echt heel gezellig. Na het zien van die fantastische voorstelling is uw reporter de weg kwijt. Ik weet niet meer of ik moet kiezen tussen zaligheid of ziel.